Veteranen, daar zijn we weer met een gloednieuwe video. Ik heb er zin in, want we hebben... Ja, of tenminste, ik heb een hele zieke speler in het team gekocht. En dat vette Joch, die is er ook, vanuit de Eredivisie. Kijk, daar is hij. Hij zwaait. Hij heeft net al... Ik ben het helemaal mee eens. Ja? Oh, je bent het er helemaal mee eens. Ja. Wacht, ik hang even die microfoon hier, zodat ze je ook een beetje kunnen horen. Verplaats je even naar hier, jongen. Kijk. Kan je het alsnog... Dat is een lekker plekje. Dat voelt lekkerder. Ja? Oh ja, nu hang je ook boven de microfoon, dus de kijkers kunnen jou echt goed horen. Ja. Ja, vette, ja. Ik werd vanochtend wakker, ik had gesport. Dat is uniek, dat ik 's ochtends sport, maar ja, door... Wacht eens, sorry, doe eens even jou, als jij jou... One eternity later. Het komt erop neer dat ik dus aan het sporten was vanochtend. En toen kwam ik thuis, dacht ik van, oké, ik heb lekker de hele dag... Heb ik lekker tijd om leuke dingen te doen. Toen dacht ik, oh ja, ik heb veteranen, hebben we nog niet het team verbeterd. We hadden coins op de bank. Ik dacht van, ja, prijzen waren weer aan het stijgen. Ik dacht, ik moet nu iets ondernemen. En toen heb ik een team naar jou gestuurd en jij vond het een goed team, hè? Ik had toevallig dezelfde droom vannacht. Ik had een droom dat ik op de positie van Daley Blind speelde. En dat ik die voorzet gaf op Van Persie, op die kopbal. Oh. Dus toen dacht ik, laten we Van Nistelrooy in ons team zetten. Ja, precies. Dat dacht ik ook. Nou ja, dat idee had ik dus ook. Ik dacht ook dat ik blind was en dat ik... Wat ik wel heel mooi vind. Jij zegt net, ik heb de hele dag om leuke dingen te doen en dan noem je gelijk veteranen. Dat vind ik wel een mooie opsteker. Ja, kijk vette. We hebben op goal... Hebben wij de kamelendrijver. Die gaat nooit meer weg. Die moet daar blijven. Ik vind eigenlijk dat we ze in vorm moeten halen. Ja, nou, daar hebben we nu geen geld meer voor. Maar misschien wel. Ik laat het straks even zien wat het is. Oké, dit is de kamelendrijver. Staat op goal. Naast hem, of rechts voor hem, Walker. Ja, die achterhoede is hetzelfde. Fucking ziek. Dan hebben we de bruine. Oh, en daar is die. Daar is die al. Oh, ja, hij staat als CDM. Dat is niet de plek waar hij graag wil. Maar dat is hem, jongen. Van Persie. En je ziet al dat ik met hem heb gespeeld. 7 wedstrijden. Ja. Ik moet namelijk nog 1 wedstrijd straks spelen. En dan heb ik 32 punten voor de playoffs. Want ik moet even wat coins erbij halen. Anders kan ik niet de laatste speler kopen. En dat is deze man. Inform Jesus. Kijk, we hebben nu zo'n normale. Dat is ook mooi. Er staat iedereen op een 10. Ja. Behalve... oh nee, echt iedereen volgens mij. Ja, nee, iedereen. Maar ik wilde dus hier zijn Inform nog halen. Alleen, we hebben dus maar 40k. En hij kost 55k. Dus ik dacht, als ik nou even doorbeuk naar de hoogste rang tijdens die playoffs... Ja. Kijk maar, ik moet nog 1 wedstrijd spelen en dan heb ik 32 punten. En bij 32 punten heb ik weer een betere pakket. Dan heb ik een mega pakket, een zeldzaam goud pakket en een jumbo goud pakket. Dat is wel heel ambitieus. Ja? Ja, vind ik goed voor jou. Dus ja, daar komt het op neer. Ik moet nog gewoon 1 potje spelen. Echt? Nog 1 potje nu en dan als ik win hebben we de betere pakketten. Alleen het kutte is al die contracten, daar heb ik zo gek van. Ik heb 5 man nu zonder contract. Hoe kan dat nou? Ja, dat weet ik ook niet. Die gaan zo snel op, jongen. Als sneeuw voor de zon. Precies. En je weet hoe snel sneeuw van de zon... Precies. De zon verdwijnt. Als water voor de droge kamelen. Dus ja, ik moet nog 1 potje spelen, vette. Ik kan je straks even laten weten of het is gelukt of niet. Heel graag, want ik stuiter van mijn stoel van spanning. Dat dacht ik al, ja. Maar vette. Ja. Wat ik nog zat te denken... Wanneer zullen we dan naar die kamelenboerderij? Ja, ik denk dat ze gesloten zijn nu. Ja, maar overdag niet, joh. Nee? Tot vijf uur geven die kamelen gewoon melk. Ja, zullen ze ook melk geven, denk je? Als je goed wrijft. Ja? Ja, ik denk dat ze eigenlijk van origine kamelenwrijvers heten. Denk je? Lekker over dat bultje wrijven, zo. Maar ja, ik vind het wel mooi, hoor, dat nieuwe team. Ja, hier, jongen. Ja. Kan je de tegenstander zien? Ja, maar ik heb geen tijd om even te kijken, want ik moet een commentaar geven hier. Nee, kijk, jij mag lekker je ding doen, jongen. Oh, zo, even een goed team trouwens. Neymar, Messi, Marquinhos, Fekir, Bamba. Six, hè? Ja, die gast die kan het wel. Hij heeft een Besiktas logo, dus dan weet je het alweer. Het wordt een goede Turkse speler. Maar vind ik het naast je zit? Ja, dat is helemaal goed, ja. Nee, dat moet goed komen, jongen. Maar hou hem op de hoogte dan, want dan, ja... Ja, die spanning, hè. Ja, die spanning is te hoog. Klopt. Rang 1, kom op, jongen. Ik denk zelfs corona trots op je is als je deze wint. Ja? Denk ik wel. Ja, dat denk ik wel. Dat moet wel. Maar ik ben serieus trots op ons. Hoe we het afgelopen weekend ook weer hebben gedaan en zo. En ja, hoe jij bezig bent met je leven. Ja? Ja. Dankjewel, jongen. Ik vond je wel, ook met voetbal, een beetje stil. Beetje stil? Ah, kut zo, ik kom achter. Wat zei je? Ja, ik hang me op. Dat is te belangrijk. Ik hang op. Maar je vond mij stil? Met voetbal, ja. Zo, wat is dit dan? Je was jezelf niet. Stil? Nee. Ja, ik weet niet wat het was, jongen. Soms moet je even... Stil zijn kamelenpasje. Precies, soms moet je even stil zijn, joh. Dat is waar. Nou, vette. Ja, bedankt, vette. Trek jezelf bij elkaar. Trek jezelf bij elkaar. Ah, ja. 2-0, ja. Ik moet... Nee, ik hang nu op. Dat was wel waar.
zet hem op, jongen. Oké, vette. Veteranen. Bye bye, jongen. De beste. Hebben we al een keer 70.000 abonnees? Of, Nee, we hebben nog geen 70.000 abonnees. Regel jij even 70.000 abonnees. Is goed. Oké, vette, bedankt. Oké, jongen. Vaarwel. Doei, doei. Kutzooi, jongens. Dit is niet goed. Nu moet ik ook nog aan de bak tegen een goed team. 2-0 achter en Van Persie is nog niet te zien. Godverdomme, heb ik de hele middag zitten strijden voor die 7 overwinningen. En dan geef ik het nu zomaar even snel weg. Ah, dit is zo stom. Maar goed, niks aan de hand. Kan nog. Het draait allemaal om Van Persie, jongens. Van Persie, daar is hij. Dit is zijn moment. En hij doet het. Robin van Persie. Maar goed, met zijn weak foot. Gameplay was vanmiddag niet echt heel lekker. Ondanks dat het op de PS4 is. Daar gaat hij weer. Van Persie, daar is hij. Het balletje en het stiftje. Niet. Penalty. Niet eens. Daar gaat hij. Van Persie, natuurlijk. Hij denkt, we gaan naar... Oh, dit is toch een penalty? Of niet? Vroeger was het echt een penalty. Wel op de paal, maar hij tackled me toch gewoon onderuit. Is dat niet meer? Zo, die fakier. Ja hoor. Dit meen je niet. Ja, hij gaat hem terugleggen. Dit kennen we allemaal. Dit soort situaties ben ik al zo vaak geweest. Ja, en dan staat hij helemaal vrij. Dit is niet normaal. Dit is niet normaal. Dit is niet normaal. Ik zeg het nog. Hij staat helemaal vrij. Ah, en dan probeer je het nog tegen te houden. Ja, dit zijn echt van die dingen in FIFA waar je gewoon niks aan kan doen tegen dit soort goals. Je probeert dan nog die lui te selecteren en zo, maar dat gebeurt gewoon allemaal. Ja, niks. Kom op, winnen. Van Persie, lekker. Wat een kut goal. Van Persie, natuurlijk, naar zijn linker. Ah! Oké, jongens, het is rust. Veteranen, of de veteraan staat 3-2 achter. Ja, goede tegenstander wel, maar ja, stroeve zooi vandaag. De hele dag al, stroeve gameplay. Ja, ik zie, jongen, dit is zo erg. Ik kan niet nu die centrale verdediger switchen, dat is zo kut. Ja, dat klinkt heel stom allemaal, maar ik kan gewoon niet op tijd nu naar die centrale verdediger switchen. Ik weet dat hij... Ja, dit is buitenspel, dat is ook zo slim. Ik weet dat hij paas geeft, maar ik kan hem gewoon niet geven. Nu dan, Cole. Nou, dit is toch geen buitenspel? Of dit wil ik echt een herhaling zien. Is dit buitenspel, ja of nee? Voor mijn gevoel echt totaal niet. Van Persie dan. Daar is die. Ah, die keepers. Goh, nu dan. Niet, dit is niet normaal. Die keeper, what the fuck? Hoe kan dit er nou weer niet in? Ja. Tuurlijk. Flik hem op. Als het zo moet. Kut. Ik heb de hele dag voor gespeeld om die hoogste rang te halen. En dan verlies ik het. Ah! Het is niet anders. Ik moet 55k uit proberen te halen. Of ja, in totaal te krijgen. Ja, dat gaat niet lukken. Anders moet ik met normale geestesoes gaan spelen. Dit is zo kut. Oké. Nou, dit is in ieder geval lekker. Ik word toch nog redelijk... Aha! 2 informs. Kijk eens aan. Nou, wie ben ik om daarover te klagen? Want ja, het doel is al bijna bereikt. Of het is al bereikt. Kijk, we kunnen Jesus in vorm halen, jongens. Naar het eerste en het slechtste pakketje. Ik ben weer helemaal tevreden, jongens. Het is ongelooflijk, maar waar. Ik geloof het allemaal wel. Ja, dit is onwerkelijk. Ik dacht echt, ja, want ik had zelf uit mijn eigen reward helemaal niks. Je krijgt nog een Braziliaan. Firmino. Oké. Die is denk ik ook nog wel aardig wat waard. Nou ja, aardig. Ik denk 7-8k. Maar jongens, mij hoor je niet meer klagen. De rewards in ieder geval niet. Dat is echt prima. Oh, lekker zeg. Dat betekent in ieder geval dat we Jesus in vorm kunnen halen. Voor aan de flank. Toch een kleine 40 mil uit deze rewards. Maar 57. Doen we het ook voor. Kijk, dan hebben we in ieder geval gewoon echt een prima team. Van Persie, jongens. Hij is goed. Hij is echt goed. Ik heb met hem lijpe goals gemaakt vanmiddag al. Vooral groen getimed. Ja, vliegt alles erin. Alleen ja, ik merk gewoon nu. Ja, het klinkt misschien heel... Ja, negatief. Maar de gameplay is gewoon echt niet nu goed. Waardoor hij echt als een, ja, echt als een vrachtwagen aanvoelt. Maar oké, dit is het team. Niks mis mee, toch? Heerlijk team. Moet even die contracten doen. En dan dit weekend, jongens. We gaan weer knallen. Verperselijk in de spit. En dan gaat het goed komen. Hey, vergeet even niet te abonneren op de veteranen, jongens. 70.000 abonnees. We willen het echt even snel halen. Kom op. Help ons even naar 70.000 abonnees. Like deze video. En dan zien we elkaar snel. Ciao, ciao. Bye, bye.